Doei. Nee, wij rijden onze eigen route. En welke is dat? Bij ons eigen clubhuis langs. En waar is dat langs? Heerenveen, Drachten, etc. Ja, als je hem dicht, dan zet een stuk papier op. Zet een stuk papier op. En wij hebben met die mensen praten die er werken. Die zeggen, ik kan zo niet werken, het is niet veilig. De directie heeft de opdracht gegeven om dicht te gaan vanwege de veiligheid. Nou, dat kan toch niet, dat is toch geen democratie? Oh, dat voor mij wel, maar dat is een goed overleg gegaan. Dus voor mij wel, ja, je kunt suggestief alles ervan maken. Ik bedoel, als ze aan één telefoontje naar de politie moeten doen, dan hadden we hier niet gestaan. Netjes een overleg gedaan en heel netjes. Dus het is een misverstand? Ik weet niet met wie je gesproken, misschien met personeel. Ja, maar de eigenaar heeft gezegd dat we hier mogen staan. Daarvoor staan we hier. En de personeel, ja, als die met tegen zijn weggaan, een lekkere vrije dag, denk ik.